Hey jongens, welkom bij de nieuwe Chill React. Wij zitten weer op de bank. Ja. En dit keer gaat het over tips voor de Ramadan. Want de volgende pleinpraat gaat over de Ramadan. En wij twaan gaan versten. Ja, we zijn al op dag 2. Ja. Gaat me daar wel goed? Het gaat wel goed, moet ik zeggen. Maar ik heb wel heel erg zin in een broodje of za of iets Ik tussendoor. heb ze meer maar toast. Ik wil drinken. Het eten dat boeit mij nog net echt, maar drinken. Als ik ook sport, dan moet ik echt in wat wetten. Ja, nou kind net. Nee. Nee. Als de zon ondergaat, dan mooi. Ja, dan mogen we weer, dan mogen we weer. Dan ben je blij. Nou, geef eens zin naar tips voor de Ramadan. Ja. Deze, ben je klaar voor? Ik ben er klaar voor. Dan gaan we. Let's go. Göktürk en Altan gaan een spelletje spelen, zodat ze niet aan eten hoeven te denken. Afleiding. Ja, En handig. een beetje afleiding te zoeken. En dan heeft ze echt nog eens Omdat eten je de aan het nice, dus vasten hoor. Ja. Je moet niet Heel altijd aan heel eten slim. denken, daarom. Altan helpt hem daarbij, hij vast zelf vandaag niet mee. Dit is heel gemeen, dit. Dat. En je mag meedoen als je je goed voelt. Dus bijvoorbeeld als je een wedstrijd hebt, dan kan je beter niet meedoen. Dan krijg je het ook lastiger. Göktürk, Oh, ja. jij moet wakker worden. We gaan Dus zie je vasten. vervelend. Heel vroeg. Ik heb al proberen maand op te stemmen, ik sliep er om je wekker terug. Oeps. Hallo jongens en meisjes, het is nu 5 uur. Oh ja, nou mooi die nog. Ja. Hij heeft filmpjes gemaakt om te laten zien hoe dat gaat. Maar zie je hoe moeilijk hij eet? Dat is Ja. lastig. Dus krijg je wekker. Tijdens de Ramadan mag tussen zonsopkomst en zonsondergang niet gegeten of gedronken worden. Dat Ja. wordt vasten genoemd. Verder moeten moslims zich tijdens de Ramadan zo goed mogelijk gedragen. En er dus Oh. extra op letten dat ze niet roddelen, schelden of ruzie maken. Nou, Kijk, maar ze nou ruzie met Tijdens de Ramadan wordt vaak gegeten met familie en vrienden. Het is nog steeds Dat zaken mag bij weer als je dit daarachter jaar. wil eten steken. Ja, waarom? De Ja. regels zijn niet zo sneu. streng meer. En de corona Wie eet dat ik op dan? niet meer te doen. Dan kan je wel wat meer samenkomen. Is het ook gezelliger. Dan Ja, dat is denken wel we weer. aan de mensen die het moeilijk hebben, die geen eten hebben of die bijna niks hebben. Je bent dan meer bezig met je geloof, dat vind ik wel leuk. Zo, je hebt het toch wel vaker gemaakt? Nee, Het is 20 uur ik sta 12. nooit in de keuken. Nee, Altan staat niet vaak in de keuken, maar tijdens de Ramadan helpt hij graag mee. En dan rollen we het op. Lumpia, lekker. Lumpia, maar cheese. Of een soort van een wrap. En dan kan Oh, je het wrap. opeten als het warm is. Vanavond na 8 uur, als het donker is, mogen Ja, ze nou eten. achter hè? Nou achter Göktürk Mhm. moet dus nog even volhouden, maar hij heeft wel iets lekkers om naar uit te kijken. Mijn eerste Dus nou al iets naar het maatjes is. Ik wil eten, ik wil eten, ik wil eten. Maar net. Zo sneu. Dat wie hem. Dan weer. Aha, dus afleiding zoeken. Ja, heel veel afleiding. Dat doen we nou ook al. Dat doen we nou ik al inderdaad. Ja. Ja, en ik heb dus gehad dat na de 20 dagen is er een suikerfeest. En dan is een heel groot avondmaal met al eten. Dus zou ik gewoon uw eigen mini suikerfeest houden? Zo dat dan. Ja. Zo'n mini suikervrij einde van de vreed, melk Ja, die. alle ongezonde dingen, chips. Dan is er zo'n all-you-can-eat restaurant. Ja, hey. Ja, ze. Denk je weer? Leuk. Ja. Hey jongens, dit was hem weer voor deze nieuwe Chill React. Ik hoop dat ze hem leuk vond. Ik zou zeggen, jou een likeie, abonneer. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Joe! Doei!